Wauw, hartje. Soms. Oh, nog een keer. Hé, je nog meer ballon. Oh ja, heb je direct nog. Zeg dat even op, Roemje. Nou, is het een leuk bedje of net? Ja. Zijn er door tante Joen de gedientjes terecht? Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is lang weekend, want het is Hemelvaartsdag. De ben weer vrij. Met lekker een bordje. Dada. Dada! En Jelke en Tjibbe zijn druk in de tuin van Ilse en Tjibbe dwaande. En bij ons wat. Dus die had smoordruk. Wat zit er hier op planningszaken? Voetbal van Nederlandse. Ja, Zaken had 2 dagen voetbaltweedaagse bij de Broekste Boys. Van de Midje en Momwan. Wie brengen Zaken even? Ja. Maar is dat zien? Ja. Bobo. Nou, ik wat even shit. Ik denk dat we op een naam moeten komen. Heel slipt is. En Bobo. Bobo? Zij zaken. Zijn Zaken Bobo? Ben je mooi aan het plaatsen, meidje? 1, 2, 3, 4, 5. Sure, super. Nou, en ik zal wat in hoes ompielen. Even wat dingetjes hemmelje en oproemje. En van de midje komen Jara en Loosje, want die sliepen hier vannacht. Dus Jara kan wel bij Zaken op bed. En ik zeg van Loos even een bedje kleer, meidje. Dus het komt helemaal kleer. Mag nog even. Tja, dus check wat boven de haar uitkomt. Ja, Zaken. Zie je dat? Kraantje. Nou ja, wie maakt het een leuke dag als je dan? Ik zou zeggen, voest het nou? Leuke vlog. Safi, je bent er nog net, hè? Ik zou zeggen, Mami, daar zit wat. abonneer je. Zeg luid een collega, als je het net ziel op de download van die tablet. Daar ben ik voor. Maar we zeggen nog net hey hoi, want we zijn aan het kleren. Ik zou zeggen, nou wat zeg ik dan eigenlijk altijd? Ik weet het niet meer. Ik zeg het elke dag, ik ben kwijt. Oh ja, ik weet het. Ja, wist je het? Hè? Wie ben heel... Ja, maar wat zei ik altijd tussen trekkelen? Ik ben het helemaal kwijt. Abonneer je en zet luid toen ik omheen. Ja, maar dat is het laatste. Ja, dat zei mijn weg wel eens in de vlog. Oh, nou mooi kleer mij. Goedemorgen, mijn vlog. Ik neem je mute bij mij zeker, maar wat zei ik daarvoor ik altijd alweer? Mijn vlog. Net abonneren en te liken. Ja, dat is hem. Vier net te abonneren en te liken en ik neem je mute. Bij mij. En wie hier nog een leuk cadeau maken voor ome Tjibbe. Ome Tjibbe is een dik snoepfanaat, hè? En hier mijn snoeppakket in. En tante Fine doet er nog een envelop en een kaartje bij. Nou, een heel mooi cadeautje om te jou. Ja, dat geven we er aan. Wat hartst. Nou, ik zal eens even een troep oproemje. Nou, je vuilniszak erin. Huisvrouw 12.0. Nou jongens, en Ildo die... Ben je mee bezig? Zit op de vlog, hè? Maakt het altijd vol uit, joh. Hilda, dit zit op de vlog. En waarom het dit dan weer op, Hilda Mare? Waarom het dit dan weer op? Of mem? Zaken? Nee. Waar dan? Heid. Of laten we het gewoon lezen? Nee. Want heid het oproemje? Nee. Mem? Liet ze door een keer dit, hè? Nee. Dan nog een plaatsje. Even een bordje. Nou, ik wil nog maar lekker bordje leven. Ik zeg van, als ik wat smee. Nou, wat hier toch van Famke kregen, hé? Deze? Haakskoontjes, hè? Ja, die. Maar we die zijn even onderaan. Hallo. Ja? Ja. Ja, want ze win Famke te lied, hè? Dus dan Ilse hier naar voor Famke besteld. Hier helaas te lied, hè? Oh, ik help die even schat. Wacht even. Maar, wat cool, dat is zo mooi, hè? Die voet. Zie Zaken, hoe mooi het Ildo is. Oh, Ildo had je de boeken, ik even over de hoop hellen. Ik ben nog niet aan de kant aan het oproepen. En aan de andere kant maakt Ildo er weer een dikke rotzooi van. Maar was ik even lezen, Ildo, of vast ik je zin in? Dat is wel je boekjes pakt. Ja. Ja. Nou, kom maar binnen. Door. Een koekclown. En een kopje krauw. Wat is dit grappig, jongens. Superleuk. Wauw, hartje. Soms. Oh, nog een keer. Hé, je nog meer ballon. Hé, get het? Al je ballontjes. Tje zakjes. Ja. Ja. Oh, ik ben al je speeltjes, die dranken stoppen hier. Dit is ideaal, joh. Krijg wat.
buiten spelen. Goed. Oink oink, spelletjes voor de kleintjes. Nou, je kan wel eens wat u doen. Kinderke. Indeke, oh ja, piñata. Leuk. Nou, mensen hebben het wel eens mijn boekje lezen, ja? Ja? Nee. Was nog een oorboekje, hè? Oh, we staan op de trampoline. Nemen we de matten mee? Ja. Ja? Dus toen op de trampoline, ik op met mijn was opvouwen. Ik kan met me even wat doen. Zo. Ja, zo doe je niks, hè? Het zie ik niks. Maar dit is ook wel leuk, even lezen. Met me laten doorbeleven. Ja, dan is met me opper. Ik zal even was opvouwen. Springt ze mooi. Ga ik een mooi in versier zeggen. Oh, kijk dan stroot. Maar die trampoline die had ze heel veel opgebracht. Want die had ik kregen toen ik 12 werd. Nou, deze trede net wat erom zit. Nou, en inmiddels worden 15 erom, denk ik. Toch is hoen. Maar wel heel ideaal een trampoline. Voor mij is de band heel prima. Vetje naar de maan. Vetje en Jiske die watje lekker. Dat ben nog wat oude hoeren. Ik kan net zo van blaffen. Vetje naar de maan. Die willen dan graag weer op de trampoline. Ik snap het wel. Die honden denken van, oh leuk. Maar, neem maar. Hey Wiefke. Zo zijn we bij met chippsje? Wat jij doet? Oh, Ildo brengt Jiske nog even een stok. Dat vindt er wel leuk. Ja, goed zo. Hoi. Hoi. Scoren de hele haren eruit, hé. Komt aan een hikken. Slaan we de heid. Hoi, heid. Dit bevalt me wel. Ja, dat is wel een goede verdeling, zo wat, hè? Ja. Klaar, Henk? Tja, ik got dan een pijltje. Tada! Nog hier. Zie je, lijkt al je zooi. Al je zooi. Mama is even zien. Dit is de hele coniferen eruit gaan. Alle magisch. Dat is een joekelgrutten. Ja. Ja, ik een pijltje, hè? Zie, lijkt ik een pijltje. Nou, succes nog even, hè? Ja, Hey, hoi! Oh. Alsjeblieft. Hier is nog een zeefke en nog een ammerke. Dat is een mooi bordje. Lekker bord, het is ook heerlijk waar. Oh ja, heb je direct nog. Zet dat even op, roemje. Hashtag memmelem. Wat een rotzooi, joh. Ken ik al even correct. Ja. Behandig zijn paken maar al dat ark, hè? Dat wordt toch wat makkelijker dan als mijn bots te doen was. Nou, Jelke past even op. Lekker. Kilo, is je wel koersen vannacht? Dat is toch leuk? Ja, vorige keer hier ik haar wel boven op zaakjes in orde kamer op het eenpersoonsbed. En dat kon ik prima. Maar we hadden zo'n wenteltrap. Ik vond het toch wel wat spannend. Hier wel een traphekje ervan, hè? Maar ik denk, wat is er? Ze wordt naar Famke daar. Mem komt sap op. Maar, nou, ik denk, en nou lijkt ze mooi tegen bij u. Ik bedoel, dat ook de dwarkers bij op een keertje. Jerk haar mooi. Is het dan mooi tegen bij en dan zetten we net maar die rare trap. Dus zag ik dat wat betocht. En die doos zijn wel tegen trouwens. Ja, ik nog. Nou, ze neemt haar eigen kersentje en tek aan mij. Nou, een jaar een keer mooi bezaken op 12 persoons bed, dus dat komt heel veel kleer. Gezellig. Maar ik zit er vanmiddag en Jon een leuke, nou ja, uit van Hoezers dij van. Ja, zaken die zullen naar de eerste dij van de voetbaltweedaagse. Dat organiseren ze vanuit Broekster Boys en VV de Waarden. Of Broekster Waarden, dus dat is wel heel leuk. Nou ja, zaken heeft er natuurlijk super volle zin in. Voetbal is zijn ding. Dus hartstikke leuk. Jaren Loos kom hier aan.
Nou, en op een nijmiddag maar weer zien als heel even zaken en opkeurig krijgt even zien. Oh no! Eyo, smeepoets! Gelukkig zet mijn telefoon erin. Nou, wij zullen op naar Brookster Boys. Wat maken ze toe? Een hoesje? Dat is grappig. Oh. Maar dit is Dat is leuk. Waar ligt de skate? Ja, dat is. Slime. Oh, de slime. De slime ligt de skate. Is dat? Op die eenzijde kwak. Ja, die eenzijde kwak. Ja. Ik val er net zo van. Dit is mooi. Dus het eindje gaan wetter. Dan kun je zelf zwemmen. Zo zwemmen op het wetter. Ja, ik ga het helemaal los. Wauw, man. Dat is mooi. Oeh. Ik heb jij zoiets. Dat is toch mooie nagels. Al je kleurtjes. Wow. Tante, heb jij zoiets ook wat in? Als je ziekje kwam Ik gewoon weer dus op. weer om. Niet dan. Oh, je hebt echt zulke mooie vingers en nageltjes. Mooi skin. Mooi skin, hè? Ik alle kleurtjes gedaan. Bruin en zwart. Oh, met je hebben haar tuinhan. Modderhan. Groene vingers, nou, dit met meer bruine vingers. En ik ben een mooie ketting op meidje van Eildau. Wat zit je? Eildau? Maren. Vlinder! Wat een vlinderdrek hoor? Ja. Nou, dat we die drek. Dat ken ik wel. Hele shit, En vlinder. nou hier. Wat zijn ze te leven? Nou hier. Oh, shit, hier is het. Hallo! Bedoel. Daar ben je weer. Daar ben je weer. Boven water. Het eindje is weer boven water. Zo jongens. Eildau Mara. Wauw. Unicorn, weet ik net. Oh, als je die er nog, Scott. Unicorn is er nog. En ondertussen ben de man weer erop aan mij alle je spul op de roemje van Eels en Chip. Daar gaat hij. Ik ga een beltje. Daar gaat hij. Nou, dat is wel mooi. Een beltje in het glas. Hij is een baltje los. Oh ja. Oh. Nou, dat is wel mooi dat je daarnaast kan waaien en we helpen elkaar altijd wat. Het hun wat haar een putje, dan helpt jij elkaar en andersom. Een blauwtje, Bas. Oh, cool. Ik zal Lois haar bedje een klein maatje. Ik vind er heel even wat derde goed. Nou, dat is aan toch een hele koesplakje hier. Hè? En dat ik die ding tegen door het lichaam je pikken donker. Dus dat komt helemaal goed. Ah, je hebt hier nog knuffels. Nou, Maar ik ga eigenlijk een regenboog. Maar ik ga echt. die er nog in. Nee, ik Zelf? Nou, zet hem er maar in. Lekker niet ziel. Niet waar? Huppatee. Zo. Nou, is het een leuk bedje of net? Ja. Tja, dan doet tante Joen de gedientjes dicht. Zo, dan doen we de gedientjes dicht. Die. En deze. Ja. Nou, maar zien. En dan het luchtje uit. En dan is het echt correct een sleepkamer. Ik was dus even zien. Ja. Correct echt, toch? Ja. Dacht ik. Nou, zo doen we het. Ja, maar ik vind het eigenlijk dat ik in het donker ben. Oh, mijn tante had nog wel een nachtluchtje. Vind je dat leuk? Ja. Zal ik nog even van de nachtlamp verzwaren? Dat snap ik wel. Maar net helemaal in het donker. Nou, ik ga nog een lampje voelloos, maar we eens even zien. Dan zetten we die hier, Del. Maar trek om, hè? Om. En doen we de deur dicht. En de licht uit. Kom hier eens een beetje in. Waar drukt het licht uit? Ik. Druk maar uit. Is die leuk? Ja. Of moet je wat dichterbij staan? Ja. Iets hier. Of je? Ja. Dit leuk? Ja. Nou, wat een feest. Zo doen we het. Ja. Lijkt het wel disco, je. Ja. Ja, druk maar weer op. Oh. Komt er Wil je maar. deze snap? Nee, joh. Nee hoor. Nee, joh. Nou, dat komt wel goed. Dat komt verder. Wat nou? Oh ja, je meent maar op de trampoline, ja? Doe maar. Het is ook nog lekker waar. Lekker springen. Nou, wie van mij nog wel even zaken die helemaal weer op die voetbal? Mijn mannen wat er weg. Misschien hebben we dan even shingelen. Ja, en wie keer op de trampoline? Ja, helemaal lekker springen. Go, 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 go. Ik maak eerst mijn schoenen gewoon aan. Nou is dus de zakken even uit. Ik was saai. Doe maar. Heel plangas. En wie van mij zou ik ze mijn jaren ompelen. En dan inderdaad aan een zaak opheljen. En dan ben ik benijd hoe het vandaag gaat met al die sleepers hier. De ene keer gaat het goed, de andere keer wat minder.
Nou ja, ik ga me erop instellen, dus het komt vers clear. Hey jongens, ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen via het net de chiller te downloaden voor op die tablet als telefoon. Want een nieuwe chitsvlog.